Er is zowel bij vakbonden als werkgevers grote bereidheid om de mogelijkheid van nachtarbeid in de e-commerce te bediscussiëren en op die manier jobs te creëren. Vandaag sluiten ook Limburgse internetwinkels om 8 uur 's avonds de deuren. Om hun klanten toch te bedienen versturen ze vaak pakketten vanuit Nederland. Daar komt nu wellicht verandering in. Dit is dus een kleiner magazijn dat wij hebben voor de kleine spulletjes eigenlijk. Dus hier pakken we de boeken in en sokken bijvoorbeeld of pomades, die verkopen we ook zeer goed. Dus dat hebben we dan dicht bij de hand. Extra Store is een internetwinkel met creatieve luxe en verzorgingsproducten. Het is nog een bescheiden project, de start-up is een jaar online. Toch zijn de initiatiefnemers in de wolken dat nachtarbeid eindelijk ook in de e-commerce wordt toegelaten. Dat is voor ons zeker positief nieuws en sowieso voor de Belgische e-commerce een enorm positief bericht, absoluut. Deze klant heeft bijvoorbeeld pomades besteld, een beardbalm om de baard te verzorgen en een shampoo om de pomade dan weer goed uit te wassen. Leen maakt een bestelling klaar, die kan vandaag nog de deur uit. Momenteel is het zo dat orders die na 20 uur binnenkomen pas de volgende dag verwerkt kunnen worden. In onze buurlanden is die beperking er niet. Al komt de bestelling om 8 uur binnen, 's nachts wordt die orderpicking gedaan. En in België is alles gesloten. Wij versturen 70% binnen België en 30% gaat naar Nederland. Wij hebben besloten om in Nederland ook een klein magazijntje op te zetten, waardoor we veel sneller aan de Nederlandse klant kunnen leveren. En zo missen we jobs in onze provincie. Door het invoeren van nachtarbeid in de e-commerce kunnen vele duizenden jobs worden gecreëerd. Aldus federaal minister van Werk Chris Peters. Als ik kijk naar Nederland weet ik dat er zeker over de komende 3 jaar hier een 5000 jobs gecreëerd kunnen worden. Als we dat op de juiste manier kunnen doen. We moeten niet vergeten dat in België momenteel een dikke 100 webshops per maand erbij komen. Dat is nogal wat. De ene iets beter dan de andere. De ene iets beter voorbereid dan de andere. Maar het nachtwerk gaat zeker zijn vruchten afwerpen. Ja. Het thema van de nachtarbeid zal nu in het sectoraal overleg van de logistiek- en distributiesector worden opgenomen. Het is de bedoeling om tegen juli 2015 een voorstel op tafel te leggen.